Welkom stiermensen, het is de maand of maart. We gaan even kijken. Verwacht je zielvlam om te ontmoeten. Oké, dus dit is iemand dat je hebt een zielcontract met. Dat je hebt een zielconnection met. Verwacht deze persoon om te ontmoeten. Sommige van jullie gaat op reis. Oké. En dat is best wel goed. Sommige van jullie gaat iemand ontmoeten als je gaat op reis. Oké. En ik ken buitenland of ergens anders. Je gaat iemand nieuw ontmoeten. Het is een tweeling, maar jullie krijgen arguments, dat soort dingen. Sommige van jullie kunnen weggaan voor een weekend met je partner. Some sort of arguments. Oké, wees voorzichtig als je bent getrouwd of je woont samen met iemand. Deze persoon is addicted. Je komt hierachter. Ik zie dat sommige van jullie hebben romantieke gevoelens voor een vriend of een kennis. Ik zie dat sommige van jullie beginnen te verliefd te raken op iemand. Ik zie dat sommige van jullie tekst een en weer met een maakpersoon. Ja, een maakpersoon misschien is iemand dat je kent voor een heel lange tijd. Maar ik zie dat jullie gaat een en weer message elkaar een en weer, oké. Break-up, weeskal wil een relatie eind of jij wil een relatie beëindigen met een weeskal. Weeskal en stier gaat niet, oké. Social media, je komt achter some sort of een geheim over groepen mensen op social media. Sommige van jullie some sort of een geheim over, sommige van jullie hebben some sort of een geheim over een scorpion, over social media gevonden of gehoord. Genezen, je gaat jezelf genezen van wat een boodschap of een overdose heb je gedaan. Je gaat jezelf echt genezen. Sommige van jullie willen een reunion met een steenbok. Sommige van jullie is verliefd op een steenbok en je wil een tweede kans met een steenbok. Oké. Een waterman is een player. Blijf op de weg van deze waterman. Oké, een waterman is een player. Een waterman heeft multiple mensen. Een waterman is iemand dat wil geen commitment geven. Oké, een waterman is in multiple hookups met u. There is some sort of a divine intervention. En wat we noemen divine intervention is dat soms iets gebeurt om te interpret in een connection met, so het is, de divine intervention heeft mee te maken met some soort of ontploffende momenten waar er is zoiets als je moet iets zien. Zoiets als je wordt dom door dingen en dan je gids wil je gewoon zien dat iemand of een situatie is niet goed voor jou, oké? Oké. Nou. Wees voorzichtig met de zakenman. Stier, een waterman, zakenman. Wees echt voorzichtig met deze persoon. Oké. Wees voorzichtig. Ik zie long-term stability voor jullie stier. Jullie stier gaat even, als jullie stier is op zoek naar een nieuw huis of wil gaan relocate, het is een ja, oké? Je vindt echt een nieuwe plekje. Verwacht als een vriend of een kennis heeft geld voor jou, je krijgt het geld terug. Ik zie dat heel veel van jullie stiermannen zijn verliefd. Ik zie boosheid. Jullie stier heeft some sort of a boosheid towards a tweeling. Ik weet niet wat is de conflict of whatever the issue, maar daar is boosheid. Ik zie een tower moment voor een man. Oké. Voor sommige van jullie, this is your partner. Voor sommige van jullie, het is iemand dat je leeft met, maar deze persoon is nou op de grond.
Oké, deze person heeft zichzelf verloren. Ik zie dat je moet pas op, want de leeuw is je grootste vijand. Je komt daarachter. Oké, there is some sort of energy tussen u en een maagmensen. Ik zie some sort of a connection. Of a connection tussen u en de maag wordt sterker. Ik zie dat sommige van jullie wil, ja, een weeskal wil een nieuw start met jou en jij hebt geen zin daarin. Je wil geen nieuw start met de weeskal, oké? Je gaat loyal en trouwen naar een Scorpion. Heel veel informatie over een Scorpion is op social media geplaatst, maar je blijft trouwen naar deze Scorpion. Een eind is hier. Some sort of a collaboration that you had met een boodschatter of een Ophiuchus. Het kan een werksituatie. Boodschatter Ophiuchus, het is over. Oké. Ik zie dat sommige van jullie wil zo rijden. Je wil some sort of a new start. Je wil reconnect met een Stenbosch. Oké. Ik zie dat je wil, zoiets is, gaan op zoek. Waar is een Stenbosch? Je wil even connect met een Stenbosch. Oké. There is some sort of a issue dat je kinderen zijn getrokken in. Jullie there's a there is some sort of an issue. Yeah. Jullie mature vrouwen, je kinderen kunnen in some sort of a problemen. Mensen nou recognize en krijgen some sort of a communicatie. En mensen recognize dat een tweeling heeft deze communicatie gestuurd. Dus het is zoiets als mensen zitten uit te kijken wie heeft some sort of a communicatie gestuurd en mensen recognize dat een tweeling heeft het gedaan. Okay? Een tweeling is a little bit off, mentally off. Wees voorzichtig, want de tweeling is like mentally off. Alright, so ik zie liefde is hier. Het is een maand voor liefde. Schrijf je nummer op. 15. Dat is 6. 34. Dat is 7. 5. Oké, ik zie heel veel liefde. Ik zie sommige van jullie man is echt verliefd in deze maand. Oké, ik zie heel veel werk. Ik zie dat jullie vrouwen, jullie moeten werken, maar je hebt geen oppassen. Oké, jullie vrouwen hebben heel veel werk, maar je hebt kinderen. Daar is geen oppassen. Dus dat is een beetje moeilijk voor jullie. Dus ik zie some sort of een oplossing komen voor jullie vrouwen. Maar zoals is, jullie vrouwen moeten gaan werken, maar je hebt geen oppassen. Ik zie liefde. Ik zie een man is helemaal verliefd. Een man is helemaal verliefd, oké? Ik zie mensen komen achter de geheim van een community of mensen. Een man en zijn familie. It's like jullie stier is in een relatie, maar deze man en je schoonfamilie, heel veel chaos. Hun geheim is nou boven water, wat ze doet, oké? 39, ja, dit is een community. Dus je kan family, deze man en zijn familie, ja, er is gewoon heel veel dingen dat komen uit. Jullie stier zijn zoiets als, ja, ik hoef het niet allemaal te weten. Weet je, het is niet prettig wat is gebeurd. Dus de waarheid komt uit. Heel veel van jullie stier wil soms zo, jullie stier wil gaan verhuizen of verplaatsen ergens anders. Een reissituatie gaat niet door, oké? Some sort of a beoordeling komt. En ik zie conflicts tussen jullie stier en een tweeling. Oké? Ik ken ook conflict tussen u en je familie. En een eind. Je besluit te beëindigen some sort of a contact met family, oké?
Heel veel mensen nou recognize dat een scorpion en een tweeling spreekt de waarheid niet. Oké? Dus ik weet niet als deze scorpion en deze tweeling zijn familieleden of vrienden of kennis, of jullie zijn in contact of is je partner, maar mensen nou recognize dat een tweeling sprak de waarheid niet. Er is heel veel informatie over een tweeling. Een tweeling en zijn vader. Mensen recognize de geheim van de tweeling en zijn vader. Okay. So some sort of a it's overrise. Like you, it heeft niks mee te maken met jullie. Ik ken een work situatie gaat niet door. Oké. Als je gaat reizen voor work situatie gaat niet door. Oké. Wees voorzichtig. Sommige van jullie stier beëindigt some sort of a relatie met een ram. Jullie stier, dat maakt je zorgen. De zorgen komt tot een eind. Oké. Huge beoordeling aan een tweeling. Conflicts met je en de tweeling. A crave man is on drugs. Oké, dus wees voorzichtig. Mensen komen achter de waarheid over een Leo. Een conflict tussen u en de maag wordt beter, omdat ik zie communicatie is weer begonnen. Dus dat is best wel positief. Major issue in de vierde huis, in de derde huis, met mensen, social media. Conflicts met je man thuis. Heel veel informatie over vrienden is boven water gekomen. Jullie samen met de maag gaat het veel beter. Weeskal, je gaat de weeskal vertellen dat je wil niet verder in een relatie of een connection. Heel veel geheim over een scorpion is now out, oké. A cycle is now over. So it says, je beschermt een scorpion, maar je wil niet in een relatie met een scorpion, oké? Omdat het is zo, it says, je hebt heel veel dingen over een scorpion en its family achtergekomen op social media, oké? Je blijft trouwen naar de scorpion, maar je wil daar niet bij betrokken. Dus de eerste 2 weken is de season van de vis. Oké, en is yes. Dus go. Alles wat je wil kan doen. Doe het in de eerste 2 weken. Want de season van de vis is zo positief. Doe het in de eerste 2 weken. De eerste week van de ram is niet zo goed. Wees voorzichtig. Laatste week is wel positief, oké. Na de 7th is wel positief, oké. De 7th and further is positive. Namaste.